denk ik tot nadenken en ik alleszins ook tot een aantal vragen te komen. Ja, misschien beginnen met Eva Brems en Jean Bossuet. Wat mij opviel aan jullie betoog, en er was een overlapping, om maar meteen te beginnen, ik ben ook journalist met actualiteit. De vluchtelingencrisis was een component in jullie uiteenzetting. Global citizenship is de thematiek van deze avond. Nu mijn vraag is, ja, dat global citizenship blijkt toch ook nu weer dat nog een kwetsbaar plantje is. Ik weet niet of ik het zo negatief moet formuleren, want die is hier ook al geciteerd en die heeft de neiging om met taal direct ook positieve dingen te realiseren. Misschien moeten we er ook niet zo bang voor zijn, maar het valt toch wel op dat in deze tijden een aantal verworvenheden waarvan we dachten die gaan nooit meer ter discussie gesteld worden, zoals de Conventie van Genève. Maar misschien ook het goed fatsoen. In Nederland is er een belangrijk liberaal politicus die openlijk heeft verklaard van ja, die mensen komen hier voor een borstvergroting en verwachten nog dat de mensen hem geloven, en sommige mensen geloven hem dan nog. Dus ook het elementair fatsoen is in het gedrang, denk ik. Maar kunnen jullie dat eens linken aan global citizenship? Zijn we ondertussen al sterk genoeg als samenleving om daar een antwoord op te bieden? Of moeten we een tandje bijsteken? Misschien beginnen met Eva Brems. Wel, er zijn twee kanten aan het verhaal. Ik moet zeggen, mijn ervaring daarvan is vooral geweest in eerste instantie van positief verrast te zijn door de enorme golf van solidariteit die er in eerste instantie op gang is gekomen als duidelijk werd in de media dat vluchtelingencrisis de proporties aannam die ze aanneemt. Want het is natuurlijk eigenlijk al heel lang bezig, hè, dat mensen in de Middellandse Zee sterven in een poging om tot in Europa te komen. Dus in eerste instantie was ik positief verrast dat je dat draagvlak toch nog hebt. Ik had dat niet verwacht. Je kreeg zelfs bijna te positieve reacties van mensen, hè, die vluchtelingen in huis wilden nemen zonder noodzakelijk alle consequenties doorgebracht te hebben. Dus ik vind ergens het feit dat we nu, dat het weer aan het keren is, dat je nu die negatieve reacties krijgt, ergens in de lijn van de verwachtingen. Ik vind, we hebben een systeem gebouwd dat zegt die fundamentele mensenrechten zijn de basis van ons rechtssysteem, van ons normensysteem, van hoe regeringen zich moeten gedragen, van hoe mensen zich tegenover elkaar moeten gedragen. Maar we nemen dat te veel als vanzelfsprekend aan. We hebben dat geïnstitutionaliseerd en we zien het niet meer als onze eigen opdracht, ethisch gesproken, om ermee bezig te zijn. Ik vind dat het inderdaad aan het verslappen is. Ja. En dat er een tandje bij mag gestoken worden op het vlak van mensenrechten, educatie, van het blijven bevestigen voor onszelf, ja, dat is waar wij voor staan. Zoiets als het verdrag van Genève, dat was natuurlijk geen reddenstig voorstel, maar het was om te zeggen, die sociale zekerheidsrechten, je bent verplicht volgens het verdrag van Genève om vluchtelingen te behandelen als je eigen burgers. Dat willen we toch niet doen, die solidariteit willen we toch niet geven. Dat gaat om iets uitermate fundamenteel. Wat Hannah Arendt noemt the right to have rights. Toegang tot mensenrechten. Iedereen heeft die mensenrechten, maar je kunt ze maar echt hebben en uitoefenen als er een staat is die de bijbehorende verplichtingen opneemt. Wel nu, als je een vluchteling bent, per definitie is het niet de staat van herkomst die dat voor u kan doen. Is het die staat waar je asiel krijgt. Dus uiteraard moet je het volledige pakket krijgen, net zoals een andere burger. Anders zeg je, er zijn mensen met meer rechten dan andere mensen. Dat is wat je zegt. We gaan de conventie van Genève om die reden veranderen of opzeggen. Ja. Jean Bossuet, u zei, denk ik letterlijk, er wordt een heel pover verhaal opgehangen door mensen die nu verantwoordelijkheid moeten nemen. Wat voor verhaal zou er wel kunnen verteld worden? Kan ik u daar eens op loslaten? Ja, wel, het is zeker een kwetsbaar plantje. Hè? Dus de global citizenship, en dat zien jullie, want het is de grote paradox van onze tijd. Hè? We hebben absoluut behoefte aan internationale samenleving, dat zien we elke dag, voor elk probleem dat zich stelt in elke samenleving. Maar we zijn er denk ik minder en minder toe in staat. Ondanks de solidariteit die jij opmerkt, die daar is, maar vrij spontaan tot stand komt. Maar politiek gezien denk ik dat het draagvlak voor echt strategische actie, zeker in Europa, verminderd is. Dus dat is de grote paradox. Waarom komt dat? Dat heeft onder meer te maken, ik
kort geantwoord op uw vraag, met het populisme dat meer en meer in Europa hoogtij viert, in heel Europa. Maar waar komt het populisme van? En daar leg ik de link met global citizenship, omdat mensen, heel veel mensen, dit plaatje, dat wereldplaatje, ja, dat is een angstig plaatje. We zijn als Europa in de jaren 60, 70, de number one, altijd maar meer welvaart. Dit is gedaan. En het alternatieve verhaal van hoe ga je daar dan mee om in een multipolaire wereld met heel veel diversiteit, daar zie je toch heel weinig over, ook in het nieuws, ook in de kranten, ook in de media, de infantilisering van het nieuws, dat is daar genoeg over geschreven. Ja, als je dat jaren aan een stuk doet, dan heb je natuurlijk heel weinig maatschappelijk draagvlak, beeldvorming ook. En dan heb je natuurlijk een onwaarschijnlijk gunstige voedingsbodem voor populisme. En dat denk ik is wat aan de basis ligt van een verminderde capaciteit om te reageren. En vandaar ook een bovenverhaal, en de link met UCOS is duidelijk. Als wetenschappers systematisch het debat kunnen helpen opkrikken, feed the public debate, dat was de basis van onze democratie. Maar dat is denk ik enorm verstoord. Hoe zou een universiteit of hoe zou UCOS dat eigenlijk heel concreet kunnen doen? Wel, ik denk dat onze voorzitter, onze coördinator, een deel van het antwoord heeft gegeven. Inputs, evidence voedt het publieke debat, zodanig dat men geen bullshit kan vertellen, zoals we gehoord hebben, door leidende politici in de laatste maanden. En dat men zegt, dit is nonsens. Het herkaderen van wat jij zegt, van waar zijn we mee bezig? Europa, in heel de wereld, in de ontwikkelingszaken, projecteert zich als een value-driven continent. Daar vallen we alle continenten mee lastig, met manier van spreken. En ik sta erachter, maar als je dan in eigen huis er zo'n potje van maakt, dan zeggen mijn Afrikaanse collega's in de Afrikaanse Unie, mais vous là en Europe, c'est quoi ça? Il faut pas nous donner des leçons. Dus het gaat ook over onze credibiliteit, intern, extern. I would like to ask you, Professor Zhang Xi, you're a Chinese citizen, but you travel a lot to Brussels and Europe. We are confronted with a refugee crisis here. How do you look at this crisis? You're not an outsider because you're often in, but you look at it from a Chinese perspective. Can you explain a little bit how do you see it? Yes, actually in China, for us, you see, we pay much more attention to this kind of crisis of the migrating groups. And within China, like migrating, and also it's a kind of an issue, I mean domestic. And the migrating from the west to the east, to the coastal area, and migrating from the poverty-driven poor area to the urban area. And for China in the past 10 or 20 years, we thought the problem is first to build up the infrastructure, reach to the, you see, deep west. And at the same time, to find the means to help the local people and give them the means to survive, and then give them, you see, to become well-off. And normally we say if you give the money, you just give the fish to the people. But in another way, if you, instead of giving fish, you teach them how to fish, and then you change the condition in the local area. And then for the migrating group, like within China, they are, you see, migrating in another direction. They're moving home and using their, you see, local resources and to make their own profit and to become, you see, that's the kind of way. The same for this kind of migrating, that is how to help. Sometimes it's not, you see, just sense of money. And also, you see, when we talk about this, if we frame this in a kind of human rights and then for such kind of sense. Another very interesting figure in China I would like to mention, that is in China, when we talk about the human rights, and then the first thing we would think about is the equal opportunity. And then when we talk about the equal opportunity, and then the first thing we would think about the equity of you see, equal condition and opportunity for education. But were you surprised about the fact that Europe is really struggling with this refugee crisis?
on the national level, but also at the borders of Europe. I'm sure you've seen the pictures and the images of Croatia, Serbia, and Turkey and the Greek islands. Are you surprised about the fact that Europe is struggling with one of its core businesses, human rights? Yeah, sure. We you see, pay much attention about the debating in Europe about this and the different voices, and quite interesting. And then one thing is actually what is the core value, and also this kind of a core value is universal, shared, and it's not, you see, just Europe and Asia or Africa. And for this kind of a human right, and then in my own, you see, opinion, I think we should start it from the very, you see, background and the resources from the, you see, the own original place, not just look at, you see, the problem here in Europe, but look back there in Africa. Jean-Paul Suyt, de twee situaties zijn heel moeilijk te vergelijken, China en migratie binnen China en wat er in Europa is gebeurd. Maar is daar toch een heel interessant masterplan ontrold in China rond migratie. Kunnen we daar iets uit leren? Want wij hebben niet echt een masterplan. Hè? Ja, wel dat is ook een belangrijk element denk ik van het debat rond global citizenship. Hè. En ik kom terug op mijn punt rond ontwikkelingszaken. Dat eigenlijk gestoeld was op het idee, er is een achterstand. Er zijn landen die achterstand hebben, het is inhalen van een achterstand. Dus kennisoverdracht, geldoverdracht. Goed, dat zijn nut, dus ik ga er niet op terugkeren. Maar nu zitten we echt in een wereld waar reciprociteit heel belangrijk wordt. Ik denk dat we niet alleen op dit vlak, masterplannen, maar ook op hele andere veel vlakken kunnen leren van iedereen. De wederzijdse uitwisseling, maar dan gebaseerd op gelijkwaardigheid en dialoog, denk ik is heel krachtig. De toekomst van de ontwikkelingszaken, internationale zaken, is altijd geld, uiteraard is er geld nodig. Maar dat zal uit zeer diverse bronnen komen. Ik ben ervan overtuigd dat de internationale zaken van de toekomst kennisgedreven zal zijn. Om globale problemen aan te pakken moet je aangepaste kennis hebben. Niet alleen maar westerse kennis, ook jullie in China. Ik herinner mij in de Europese Unie dat er één programma was waar Europa en China onwaarschijnlijk goed samengewerkt hebben in de laatste jaren. Dat was sociale zekerheid. Omdat jullie in China natuurlijk ook zitten met hoe bouwen we dat in godsnaam op een sociale zekerheid. En dat was heel weinig geld, maar dat was een fantastische uitwisseling. Daar was er veel minder conflictstof, omdat China vragende partij was om te kijken, al die 28 landen, hoe doen ze dat? Om een social security uit te bouwen, voor zover dat we ze in stand kunnen houden natuurlijk. Maar dus er is heel wat uitwisseling die daar te pas komt. Dit is de internationale zaken van de toekomst. En daar zie ik weer de link met UCOS. En er zijn vele andere voorbeelden die je zou kunnen geven. Hè. Duurzame watervoorziening. Hoe beheer je water in steden? Het geheim zit niet alleen in België, het ook in Europa. Wij kunnen heel veel opsteken van deze kennisuitwisseling. Maar dan moeten we de ontwikkelingszaken anders organiseren. Het is veel meer internationaal zaken. Ja, daar gaan we het straks nog zeker over hebben. Eva Brems, UCOS heeft een heel mooi project waarbij studenten uit China, België en Congo, in Lubumbashi, samen gaan zitten en over dit soort thema's gaan praten en dialogeren. Tegelijkertijd zijn dat mensen uit andere landen, ook met een andere cultuur, een andere mensenrechtencultuur. Je hebt net gezegd, ze zijn universeel, maar ze zijn niet uniform. Zo'n dialoog tussen die studenten, vanuit uw perspectief, vanuit uw expertise, hoe zou u daar mee beginnen? Hoe zou u dat doen? Wat is daar cruciaal? Cruciaal is om naar elkaar te luisteren, denk ik. Om niet te vertrekken vanuit bepaalde voorafgebakende ideeën van ik moet de ander per se overtuigen van mijn eigen gelijk. In de praktijk zijn sommige onderwerpen heel moeilijk om mee te beginnen. Ik heb zelf eens een projectje gedaan in Lubumbashi, dat ging over gender. Op het moment dat iemand daar ook seksuele oriëntatie bij bracht, liep het helemaal fout. Dan moesten we echt crisismanagement doen. Maar dat was op dat moment heel problematisch, maar daar ga je ook niet mee beginnen. Hè?
Je begint met iets wat daar ook leeft. Je begint met iets waar een draagvlak voor bestaat. Dat kunnen vrouwenrechten zijn, dat kan dan in de vakbond zijn of in de sfeer van de recht op huisvesting of zoals u zegt, sociale zekerheid enzovoort. Dus je begint met een common ground en je gaat pas later naar die moeilijke dossiers. Ja. Als het vertrouwen er al is, als je weet wat je aan elkaar hebt en welke taal je spreekt, bij wijze van spreken. En dan die moeilijke dossiers, ik vraag je door. Hè. Dat is dan voor de avond. Hè. Je gaat ze niet in de koelkast stoppen, maar voor de avond. Maar hoe brengt u ze dan aan? Want ik denk s'avonds is dat nog altijd een teerpunt. Je moet dat op basis van vertrouwen kunnen doen en op basis van luisteren naar elkaar. Zoiets als hooliganrechten in Afrika bijvoorbeeld. Als je moet voldoende actoren ook rond de tafel hebben. Als daar niemand bij is, geen insider bij is, een activist rond dat soort rechten of iemand die met problematiek geconfronteerd wordt daar, dan zit je sowieso al boven de hoofden van mensen te spreken. Ja. Als je die mensen zelf hoort, dan zeg je vaak, wij zijn heel blij met jullie solidariteit, maar jullie zijn wel een beetje hevig. Het is vaak contraproductief voor ons ook, als jullie te veel solidariteit uitspreken met ons. Dus het gaat dan vaak over nuances, zoals het tempo, de timing, kleine stapjes eerst zetten en dergelijke meer. Als je begint niet meteen over het homohuwelijk, maar heb je het misschien eerst over... Moet je mensen nu vervolgen voor iets wat ze in hun slaapkamer doen? Hè? Neem die stapjes. En als je dat ziet, hoe het uiteindelijk verlopen is in landen waar je dan tot een homohuwelijk komt, dan is dat ook wel een verhaal, een incrementeel verhaal geweest. Hè? En niet alles ineens. Dus op die manier kan je ook wel een dialoog opbouwen. Ja. Misschien even iets meer bepaald naar China toe. Je hebt waarschijnlijk ook de Amnesty International clip of radiospot in Nederland gehoord. Ik weet het niet, de koning en de koningin gaan naar China. En Amnesty heeft een beetje een ironisch radiospot gemaakt om het koninklijk paar te bedanken dat ze de mensenrechten in China gaan aankaarten. En of ze dan alsjeblieft misschien het ook nog even kunnen hebben over het Nederlandse kunstmest en handel. Dus ze maken het heel ironisch. Is dat een goede aanpak? Want zij gaan er wel direct met de breuken in. Kijk, ik ben zelf voorzitter geweest van Amnesty, je gaat me niet horen zeggen. Het is een slechte aanpak. Het zal een verrassende aanpak. Het is een controversiële aanpak. Er bestaan verschillende opvattingen over hoe je best met China omgaat op dit vlak. Ja. China is een heel grote speler. Je mag sowieso niet, ook niet naar kleine landen toe, is het nooit productief als je de indruk wekt van wij weten het beter en wij zullen eens komen vertellen hoe het eigenlijk moet. Als je in dat paternalistische, in die valstrik zou vallen. En zoiets zou die indruk kunnen wekken. Het zou ook volgens sommigen te confronterend kunnen zijn. Te rechtstreeks. Je hebt veel mensen die zeggen met een land als China moet je de zachte diplomatische weg bewandelen en niet de confronterende weg. Mijn persoonlijk standpunt daarin is, laten we het maar allemaal doen. De rol van Amnesty is de rol van Amnesty en is om er stevig tegenaan te gaan. En de rol van de diplomaten is om het diplomatisch aan te pakken. En als we daarover in een universitaire context spreken, dan kunnen we een beetje afstand nemen en bekijken wat werkt er nu het best, in welke omstandigheden. Want al die theorieën zijn uiteindelijk maar hypotheses die niet echt getest zijn. Professor Jiangxi, what is your opinion on this? Are you sometimes irritated by the confrontational approach by some Europeans? Or do you think it's a good way to be very outspoken on human rights concerning the relationship between Europe and China? I think for the matter of human rights and what we propose is to have more dialogue. And through the dialogue, and then we could understand each other. And sometimes for the term of human rights, and then it depends on the terminology in Europe and then in China or in Chinese culture or in European culture. And sometimes for this kind of idea is not pushed on another culture or another country.
And always you see for the understanding and for the it's through communication. And in China, our understanding of the human rights at the very beginning, like in 1950, early 1950, the biggest human rights problem is equal opportunity for education. In 1949, when the new government in China took over the power, about 90% of the people, young people from 20 to 35 to 40 were illiterate. They even didn't know how to write their name. And then by year 2011, this illiterate percentage reduced to 0.8. And this is a kind of the biggest human rights. When people get, you see, the education, and they know how to, you see, request for their rights and their dignity, respect, and then equal opportunity to become well off. And then when they get educated, they know how to defend themselves more, you see, logically. So this is a kind of a way, depends on how you look at the human rights here. And then you have to look at the development. And then also for China, for the sense of the human rights, we should, you see, learn how to use the, you see, international terminology to explain our way, our idea. Mm-hmm. So always communication, Mm-hmm. and then approaching to each other. That helps. Yeah. It's not just pushing one way, Mm-hmm. and that doesn't help. Yeah. You've been talking about social human rights, educational human rights. What about what other people call the more liberal or individual human rights? Eva, correct me if I'm talking stupid. Yes. But my question is, a person like Ai Weiwei, does he have his place in China? The anti-corruption activists who are in jail, should they have their place in China? Or is there a time for every human right? For anti-corruption, this is a kind of a Chinese problem in its development. This is pretty much, you see, under the control. And then in China, I don't think there is a kind of a sense of anti-democracy. And if you look at, you see, China and the Chinese classroom as a teacher, when I was taught, and when I was a teacher 30 years ago, and when I'm now standing in front of my students. And in China, definitely, we have, you see, a red line. As a professor, that means in the classroom, you're not supposed to sell or push your own idea onto the students. And then the students could, you see, encourage the students to discuss and then to come up with their own opinion. And also among the intellectuals, you have the freedom to discuss and then to criticize and to voice yourself. And that's the situation in China. The only thing is that, you see, to look at, you see, China, how it's, you see, moving, developing, and changing. Not just look at, you see, how it was, and then should look at, you see, how it is, and in the kind of a way, you see, China will be moving. I think, you see, with the kind of development of improvement of education, and with this kind of, you see, high percentage of educated people, and then eventually there will be the sense of human rights and a sense of liberty and democracy. And that's only, you see, the sense of the time. Ja. Eva Bremmen, ik weet niet of u daarop wil reageren. Ja, ik had eigenlijk een vraag voor meneer, want iets interessants, wat je in sommige landen ziet, is dat net studenten eigenlijk de motor zijn van democratisering. Bij ons is dat een beetje lang geleden, hè? Zelfs nog van voor mijn tijd, ook al ben ik meer dan 40 jaar oud. Kan nog terugkomen, onderschat studenten. Maar het is iets wat je bijvoorbeeld in
bijvoorbeeld nog wel sterk ziet. Een regime dat de samenleving wil controleren, zal zeker ook de campussen controleren, omdat men verwacht dat broeinesten zouden kunnen zijn van oppositie, van claims voor democratisering en vrijheid enzovoort. En dus een vraag die ik aan u had, is dat iets dat je ziet bij Chinese studenten, dat men... Als de Chinese studenten die naar ons komen om te studeren, zie ik niet speciaal belangstelling voor thema's als mensenrechten, eerlijk gezegd. En ik denk dat dat begrijpelijk is. Als je investeert in een buitenlandse studie, moet ze opleveren in termen van je carrière. En dat ga je niet zo makkelijk hebben met mensenrechten en dan al nog minder in China. Maar op Chinese campussen leeft dat bij studenten, zo een beetje het kritische, vooruitblikken naar een ander soort samenleving in termen van mensenrechten, maar misschien ook in termen van klimaat of wereldsolidariteit of dergelijke zaken. Ja, het is niet een mensenrecht. Nee, dus dat is al een moeilijk thema in feite. Hè? Mensenrechten, waar je soms misschien ook een beetje risico mee kan lopen, maar er zijn andere thema's. Yeah, this is a quite an interesting question. And one thing I would like to give a figure, if you see why I see what China was and is and will be. You just look at the internationalization for Chinese higher education. Like for my university, in the past 5 years, over 3,000 students got the opportunity to have the mobility and the studying abroad from 6 months to 2 years. And for myself, I spent 4 years in Canada and 7 years in US, and then finally I decided to go back home to be a teacher. At that time, it's right after Tiananmen disturbance. Lots of my, colleagues, American and Chinese, and even my neighbors said, "You are the best, immigrants. We would like to keep you there and your family here. But I think it's time for me to get back home." And when I get back home, and the situation, at that time was quite different in 1990s. And then now, after the year 2000, and at this time, the situation. And working as the vice president of internationalization and human rights. And what we see, for my university, we have, the mobility program with 150 universities in over, 48 countries. And also we have the university immersion project. Every summer we have 3 weeks. Like for this year, we invited, professors, 169 professors from over 24 countries, 98 universities, including BUB, Ghent, and KU Leuven, and also Cambridge, Oxford. And then these professors, 169 professors, and then also we invite, over 400 international students. We cover them all 3 weeks in terms of their accommodation, food, and local travel. And with this kind of immersion program, this is our way to bring the word home and to bring the home a word. And this kind of way, with this kind of exchange and mobility, and talking about the sense of human right and democracy, and that's why I say, it's only a matter of time. Okay, thank you. Jean-Paul. Ja, sorry. Ik wou daar misschien juist het verband leggen met onze discussie over van UCOS en de rol van universiteiten en kennis. Als je die dialoog volgt, nu is het rond mensenrechten, maar we kunnen dat ook rond klimaat doen, we kunnen dat rond migratie doen, we kunnen dat doen rond duurzame landbouw. Je ziet eigenlijk de software opduiken van de internationale samenwerking die nodig is om die globale problemen aan te pakken. Software nummer 1, dialoog. Maar niet een dialoog zoals vaak in het verleden, eenzijdig met een beperkt aantal actoren. Een dialoog met vele actoren, vele koks in de keuken. En een dialoog ook gebaseerd op een fijne kennis van maatschappelijke processen in de respectieve landen. Want ook voor migratie moeten we in Europa niet lachen met die grondstroom die bang heeft om de migratiestroom. Het zijn reële problemen. Dus het dient ook tot niks om te zeggen, ze begrijpen er niks van. En waarom reageert men zo op? Nee, het is een grondstroom, men moet daarmee rekening houden.
Maar ook, zoals onze collega zegt, democratie, mensenrechten, dat komt niet zoals instant koffie. Je doet er een beetje Nescafé in en je hebt dit. Ik heb dialogen meegemaakt in de Europese Unie, waar de Afrikanen werkelijk volledig onder druk zet om heel snel aan holidays te werken. Na 5 minuten is de dialoog afgelopen. Exit, slosh, finished. En dan zeg ik, moet dat zo? Dus dialoog, maar op een andere manier. Tweede software. Het is uiteindelijk een kwestie van onderhandelen. Je moet akkoorden sluiten. In Parijs gaan we binnenkort met 180 landen moeten akkoorden sluiten. Win-win situaties uitwerken. Goed luck, hè? Dus dit is ook iets waar kennis nodig is, waar dit soort gevoeligheden voor die diverse realiteiten en belangen, een woord dat nog niet gevallen is, essentieel is. En dan een derde software, en dan kom ik helemaal bij terecht, studenten, universiteiten, dat je het niet mag overlaten aan diplomaten, aan de VN, aan de Wereldbank, aan al de klassieke instellingen, zoals de Europese Unie. Het moet peoples-driven zijn. En dat zien we overal. Tunesië, het is geen toeval dat de Nobelprijs is gegaan naar actoren uit de civiele maatschappij die hebben gezegd, ofwel is het hier burgeroorlog, ofwel doen we iets. Dus people's power. En dit is voor mij global citizenship. Burkina Faso verdient voor mij ook de Nobelprijs, waar mensen, dankzij 20, 30 jaar investering in capaciteitsopbouw, dankzij de ontwikkelingszaken, hebben gezegd, er gaat hier niet nog een militair eventjes een grapje maken en hier zeggen, Comité National de la Démocratie, exit. Hè. Het zijn niet de instellingen die het gedaan hebben, het is het volk van Burkina. Dus people's power, dat is software nummer 3. En dat zijn de ingrediënten waar ik denk, Ukos nog 20 jaar werk mee heeft, om die te bevorderen, op een basis die al bestaat. Want ik ben absoluut akkoord met jou. Er zijn veel goede zaadjes al geplant en die zijn er bij mensen. Ja. Je geeft dan een voorzet voor mijn volgende vraag. Ik weet niet of we 80 jaar Ukos gaan halen, ik wens het u toe. Ik denk dat we 60 jaar nog wel gaan halen. Dat geeft een mooie termijn om eens even vooruit te blikken, 20 jaar. Over die transitie, ontwikkelingssamenwerking, internationale samenwerking. Kun je daar eens heel concreet invullen? Wat is dat eigenlijk? Wat bedoel je daar heel concreet mee? Wel, als ik begon, en misschien ga ik persoonlijk spreken, je doet het ook dikwijls, dat is misschien het concreetste voorbeeld, was het eigenlijk echt een Noord-Zuid verhaal. Dus we moeten de ontwikkelingslanden helpen, 11-11 campagnes, fantastische campagnes, en bewegen schoppen bij de burger in het noorden, het rijke noorden, en dan het zuiden. We zijn nu in 2015 en wat zie je? Dat het zuiden versnipperd is in allerlei diverse blokken, we leven in een multipolaire wereld. Dus ik denk dat de software van toen niet meer nuttig is voor de problemen van vandaag. Dus dat is het concrete verhaal. En dan moet je eigenlijk zeggen van, we moeten die ontwikkelingszaken naar een hoger niveau brengen. Het goede is er geweest, er zijn nog goede zaken, maar we moeten dan de courage hebben, de moed hebben om te zeggen, laat ons op een andere kantje bijzetten, op een andere versnelling gaan. En dat betekent echt concreet dat je zegt, het gaat niet meer over transfer, het gaat over onderhandelen van normen, het gaat over dialoog, het gaat over reciprociteit. Allemaal zaken die al een beetje aanwezig zijn in onze ontwikkelingszaken, maar eigenlijk nog zeer onder druk. En misschien om te besluiten, je moet maar eens kijken wat de publieke opinie ook denkt over ontwikkelingszaken. Ik ben voorstander van de 4e pijler. Dat moet zeker gebeuren. Maar dat gaat iets oplossen van de globale problemen van vandaag. Hè. Dus ik denk dat de meerderheid van de mensen en van de bevolking en van de Europese politici nog te veel denken aan ontwikkelingszaken, dat is daar. En te weinig de universaliteit erkennen. Het wordt zeer spannend hè, als de minister hier ook is, om eens te kijken wat betekent universaliteit. Ja. Hoe gaan we dat invullen? Ik weet niet of dat een antwoord is op de vraag. Dat is nu wel een hoofdstuk waar hij met interesse zal luisteren, ja. denk ik. En misschien mag ik nog één ding te zeggen, internationale fiscaliteit om het te concretiseren. En de organisatoren hebben ook gedacht aan professor Maus uit te nodigen. Hij zou een fantastisch verhaal kunnen opbrengen. Wij kunnen hulp geven, corruptie bestrijden in het zuiden, maar als we de fiscale optimalisatie niet aanpakken, wat de OESO nu probeert te doen, dan gaan we niet ver lopen. Hè. Dus het is voorbeeld nummer 220 van echte uitdagingen in die internationale samenleving van morgen. Misschien toch nog één vraag, want dat betekent dat je keuzes moet maken, hè? Dat je nieuwe dingen gaat doen, maar dat je dingen moet laten vallen. Momenteel is onze Belgische ontwikkelingssamenwerking echt wel gericht naar een aantal heel kwetsbare regio's. Neem de grote Merenregio, neem een gigantisch land als Congo met gigantische problemen. U zegt het moet anders en er moet ballast. We moeten ballast laten vallen. Maar dat zijn ook wel verschillende keuzes, denk ik, hè, als België. België heeft het misschien op dat vlak moeilijker dan een misschien minder gebonden land als, ik weet niet, Duitsland of Zweden. Ja, wel heel kort, want ik wil niet te veel het woord monopoliseren. Congo, Burundi, Rwanda
Rwanda is een slecht, dat is een ander voorbeeld, maar Congo, Burundi, de fragiele staten. Ik denk dat de internationale samenleving nog heel veel werk heeft in die landen en België zit daar historisch aan verbonden. Dus dat gaat natuurlijk voor blijven bestaan. Maar ik denk vooral aan de middeninkomenslanden. Al die landen waar de grote uitdagingen van onze planeet ook moeten geconcretiseerd worden. Wat doe je daar? Noord-Afrika, Midden-Oosten. Dat is ook internationale zaken. Als je dan met de hele portefeuille OS verengt tot de armste landen, ja, dan mis je de essentie, denk ik, van de ruimere agenda. En daarom moet je juist uit dat clubje, dat apart clubje gaan van een ministerie. In vele Europese landen heeft men geen ministerie van ontwikkelingszaken. Men heeft een ministerie van internationale handel, buitenlandse zaken en ontwikkelingszaken, misschien noemt men nog zo. Dus het is die hele whole of government approach, noemt men dat. De hele regering moet eigenlijk internationaal denken. En wij moeten daar als UCOS en NGO's ook aan werken, dat het niet beperkt blijft tot een minister van ontwikkelingszaken, maar dan steekt het weer in een ghetto. En voilà, dat is misschien een punt. Ja, fragiele staten, maar er is veel meer. Yeah, Professor Zhang Shi, China has a completely different approach, I think, towards a country like the Congo. Your approach is infrastructure, and in return you get a lot of the